Cambuur moest eerst doen op bezieten bij Den Bosch. Dat 1 puntje meer hier als de Ljouters. Een verslag van Andor Faber. De wedstrijd is nog geen hele minuut oud dat Jordi van Delen aan de rechterkant de bal krijgt. Hij houdt een voorzet op Xander Houtkoop. Die komt net helemaal uit. Maar in tweede instantie is het Daan Boerlager met het schot. Dat pakt weer terug de keeper van Den Bosch, Nick Leijten. Het eerste gevaar van Den Bosch komt na goed 20 minuten. Zij van Wermerskerken liet hem wel heel makkelijk uittroeven aan de rechterkant terug Boujaglaven. Die komt bij de voorzet op Mohamed Met, maar die rekt de bal net goed. Het zorgt ervoor dat Den Bosch dus net op een voorsprong komt. Nog geen minuut later op een eigen gevaar van de rechterkant. Het schot van Nick Vossenbelt wordt pakt door Erik Cummins. In de tweede helft komt de Ljouters geweldig uit de klaarkamer. Hier zat Daniel Crowley, die vindt aan de linkerkant de romte bij Kevin van Kippersluis. Die jouwt de bal voor en bij de tweede peel stiert Matthias Scheels daar om zijn eerste competitiedoelpunt van Cambuur te maken. Nog geen hele minuut in de tweede helft en Cambuur komt dus op een 1-0 voorsprong. De Ljouters gaan dan terug. Het is op een nij via die linkerkant. Van Kippersluis brengt de bal bij Van Wermerskerken. En Sieskot, dat gaat op een latte. Daar wieren de Ljouters dicht bij de 2-0. In tweede instantie is het Daan Boerlager nog met Scott. Dat pakt we terug Nick Leijten. Den Bosch liet hem dan action. Attentie voor deze mooie actie van Mohamed Met, middenvelder van Den Bosch. Hij houdt de bal om Sven Blummel. Maar Sieskot wordt pakt door Erik Cummins, die het een hele goede wedstrijd keept voor Cambuur. De Ljouters liekje de wedstrijd dan een kwartier vertierd te beslissen. Zij van Wermerskerken komt oer de linkerkant. Die houdt de bal op een presenteerbladje voor Kevin van Kippersluis. Die er 2-0 van maakt. Een bevrijding voor Cambuur dat dus op 2-0 voorsprong komt. Het is dan toch wel iets meer adem, dus dat is wel fijn. Maar al met al denk ik dat we op het laatste onszelf nog moeilijk maken. Ja, komen we niet echt eigenlijk eronder uit en is het even billen knijpen. Ja, dat wordt het, omdat Den Bosch 4 minuten vertierd toch een ouderwetse frommelgoal op 1-2 komt. Jeremy Fernandes, hij maakt er 1-2 van. En daardoor wordt het toch zwaar spannend in die eindfase. Hoe het erin gaat, het is lastig te zien, maar hij telt wel. En in de slotfase krijgt Den Bosch dan een hele grote kans. Maar Cambuur dat verdieren het met hart en ziel. En het voorkomt dat de Bossenaren gelijkmaatje kennen. Daardoor beginnen de treien heel wichtige punten met het op de ranglijst naar Cambuur. Hoe spannend had het ook nog weer? Daar hebben we wel een beetje patent op, denk ik, in de laatste wedstrijden. Dat in ieder geval tot einde toe in de wedstrijden waar Cambuur bij betrokken in ieder geval spannend is. Dus, maar vandaag was het wel in de eindfase wel gelukkig, maar ik denk wel een verdiende overwinning al met al. Maandag mogen we aan de bak. Dus ja, als we daar weer 3 puntjes kunnen pakken, dan komen we steeds dichterbij.